Mijn naam is Aldo Hoeben en we zijn hier in Pand Paulus. Pand Paulus is de vaste expositieplek van Stichting Kunstwerk. Vandaag is hier de kunstkerst. Afgelopen weekend en dit weekend is er een laagdrempelige expositie van 30 deelnemers van Stichting Kunstwerk die kunst voor een klein prijsje aanbieden. Kunst voor onder de kerstboom, zeg maar. En hoe zijn jullie op dit idee gekomen? Dat is eigenlijk vast de afsluitende expositie van het jaar. Iedere jaar hebben we een eerste expositie, de nieuwe impuls. Die wordt weer heel erg leuk komende januari. En we sluiten het jaar af met de kunstkerst. En wat is er precies allemaal te koop? Een heleboel kunst van 30 ongeveer verschillende kunstenaars. Hoe gaat de samenwerking met Pand Paulus? Nou, we huren Pand Paulus. Is trouwens wel leuk om te weten misschien dat de naam Pand Paulus is bedacht, geïntroduceerd door Stichting Kunstwerk. Dus Pand Paulus is eigenlijk alleen maar deze onderverdieping. Maar we vinden het wel heel erg leuk dat de naam gemeengoed is geworden. Ik ben Astrid Meijer, beeldkunstenaar en ik ben al jaren gefascineerd door de handschoen. Ik ben eigenlijk gefascineerd door het transformeren van bestaande voorwerpen. Ik vind het gewoon heel leuk, of dat gaat gewoon helemaal vanzelf, dat ik iets bestaans heb, zo'n handschoen, en dat ga gebruiken. Maar dan kun je nog wel zien dat het de handschoen is, maar wat ik dan doe is bijvoorbeeld dat ik het duimpje eraf haal. En dat kun je dus hier zien. Hier zie je van de handschoenen de duimpjes, die heb ik gevuld. En door de bezuinigingen staat kunst onder druk. Merken jullie daar iets van? Ja, dat merken we behoorlijk. 2015 wordt een spannend jaar voor ons. Waar we het met minder geld moeten doen. Dat is jammer en daarom zijn we verschillende dingen aan het uitproberen om ten eerste wat meer geld te krijgen. Maar ook om te laten zien dat we meer zijn dan een groepje van kunstenaars die onze hand ophouden. En daarom hebben wij dit jaar een Vrienden van Stichting Kunstwerk vereniging opgericht. En daar werven we speciaal dit weekend nog, werven we daarvoor. En mensen die nog dit weekend vriend worden van Stichting Kunstwerk, die het belangrijk vinden dat wij blijven doen wat we doen, die mogen een geschenk daarvoor uitkiezen, omdat we ze zo dankbaar zijn. Hoe word je zo'n vriend? Nou, dat kan dit weekend in Pand Paulus, tussen 12 en 17:30, iedere dag. En het kan vanaf €25. En wat gaan jullie allemaal precies doen in 2015? Nou, in 2015 hebben we weer een heel nieuw expositieprogramma. Dat begint, zoals ik al zei, met een nieuwe impuls. En het eindigt weer met een kunstkerst volgend jaar. Maar in totaal zijn het ongeveer 11 exposities. En er komen waarschijnlijk nog wat projecten binnen en buiten Pand Paulus komen daar tussendoor. Ik wil vooral mensen zeggen dat het hier heel gezellig gaat worden dit weekend. En kom vooral langs om kunst te kijken en misschien wel kunst te kopen. En hopelijk vriend te worden van Stichting Kunstwerk. Ik hoop het ook. Succes. Dank u.